Groet mensen, ik was allemaal leuk dat je kijkt naar een nieuwe Pam's Survival. Ik heb er zin in dat we ook zin hebben. Jongens, onze bomen zijn helemaal gegroeid. En tot mijn verbazing zijn ze eigenlijk allemaal gegroeid. Ik vind dat eigenlijk best wel raar. Want als je zo kijkt, ze zijn al heel erg dicht op elkaar. Maar ze zijn blijkbaar wel allemaal gegroeid. En ik wist niet dat ze dus allemaal als op één kluik stonden, dat ze ook gegroeid konden worden. Of kunnen. Maar dat kunnen ze dus blijkbaar wel. Daar ben ik hartstikke blij mee. Jongens, wat vinden jullie van Terraria? Het is natuurlijk vandaag online gekomen. 2 uur was hij online gekomen. Samen met Erwin, Pixels Realm. Ik vond hem hartstikke leuk. Ik vind zelf Terraria vind ik al helemaal geweldig. Vroeger heb ik het heel vaak gespeeld met Rens nog ook. En met de Independent Fools. Ik weet niet of jullie nog kennen. Heb ik het best vaak mee gespeeld. En het was altijd heel hartstikke leuk, hartstikke gezellig. En eigenlijk wou ik eerst Terraria in mijn eentje gaan doen. Maar toen dacht ik echt van, hey, weet je wat? Erwin die heeft het ook. Die had het dus ook al blijkbaar gekocht. Laten we het gewoon samen doen. En, want in mijn eentje is Terraria, vind ik altijd, ja, niet super, super leuk. Het is met z'n tweeën gaat alles eigenlijk 2 keer zo snel. En met Terraria heb je dat nodig, want met Terraria valt heel veel dingen te doen. En ik dacht van, ja, laten we dat maar gewoon een keer gaan doen. En dus ik zei tegen Erwin van, hey, we gaan Terraria opnemen. And there we go. We zaten nu lekker online. Dus als je hem nog niet hebt gecheckt, geef dan even snel nog een like. Check hem even. Hij was om 2 uur dus online gekomen. Hartstikke leuk. Maar wat gaan we vandaag doen, jongens? Wat gaan we vandaag doen? Ik weet het al. Ik weet precies wat ik ga doen. Ik heb saplings nodig. Dus ik wacht sowieso tot al deze saplings klaar zijn. We gaan dat hutje daar gaan we afmaken. Ik wijs er ook echt naartoe. Dat hutje daar, jongens. Dat gaan we afmaken. En wat gaan we nog meer? Ik ga even met mijn hoofd ga ik even naar achter leunen, jongens. Want ik heb hartstikke last van mijn nek. Ik weet niet hoe. Ik heb waarschijnlijk verkeerd geslapen of zo. Maar dat is niet echt, echt chill of zo. Maar jullie merken, ik zie. Nee, dat ga ik niet doen. Het ziet er heel erg stijf uit. Ik doe deze ook even omhoog. Zo. Het lijkt net dat ik dan gestoord ben of zo. I don't know. Dat ga ik niet doen. Nee, dat wordt hem niet. Ik wil dit dan ook even mooi maken. Ik denk dat ik dat dan gewoon zo ga doen. En dan wou ik daar slabs gaan plaatsen. En dan wil ik dan even dit ook een beetje door laten lopen. Dat ik hier eigenlijk ook nog een fence neerzet als ik het zo zie. Dan gaan we dat even meteen ook doen. Roep. Want anders ziet het er zo raar. We hebben precies genoeg. Kijk, dan doen we even hier een fence. En dan doen we hier een fence. Hoppakee. En dan willen we dit even helemaal vol maken. En dan wil ik dat uiteindelijk met slabs. Wil ik dit zo even verder gaan maken. En dan ziet het er al een stuk leuker uit. En dan moet dit hier ook allemaal weg. Want dit wil ik eigenlijk ook allemaal van hout hebben. Dus het wordt wel een flinke klus. Maar dan hebben we wel wat. En dan ziet het er ook even wat. Allemaal even wat spectaculairder uit dan. Dan helemaal niks. En dan ziet het zo zanderig uit. En het is onlogisch. En pff, het ziet er gewoon niet uit. Dus dit moet ik allemaal van hout maken. Alleen ik wou dat eigenlijk met lichter hout doen. En dan komt het birchwood dus mooi van pas. Want dat is natuurlijk licht hout. En dan gaat het denk ik. Dan krijg je wel een beetje het gevoel dat het nog een beetje zanderig is. Dat je nog wel in een desert biome zit. Of een oceaan biome, hoe je het wil noemen. Kijk, zie je, dat ziet er al gewoon. Dat is gewoon even een stuk wat lichter. En dat spat het. De trap spat er dan ook even uit. Dus dat is wel mooi. Daar ben ik wel blij om. Dit mag wel helemaal zo. Hoppakee. Kijk, dat ziet er goed uit. Ik ga het zo houden. Andere kant ook, maar dat betekent dat we heel veel birds nodig hebben. En dat wordt nog wel rot om te halen. Want even kijken hoeveel saplings daar eigenlijk wil droppen. Kijk, dirt heb ik niet nodig. Dirt gooi ik even weg. Kom op, sprint. Ja, kijk, dan zijn er al 2, 3, 4, 5, denk ik. Oh, we hebben er al 6, jongens. 6 birch. Hoppakee, en hier ook nog. Kijk, en dan wat we even gaan doen dan. We gaan dit even ietsje uitbreiden. Want hoe meer saplings, hoe groter onze tree farm eigenlijk moet. Ja, is het een tree? Ja, het is al een tree farm eigenlijk. Het is geen automatische tree farm, net als die ene. Holy shit, dat was echt ziek. Hoe de fuck maak je dat dan? Dat is echt insane. Ik zou zoiets nooit kunnen maken eigenlijk. Ik zou niet eens een automatic farm kunnen maken. Even zo uit mijn hoofd. Moet ik eerst alles opkijken. En rupperder. Kan ik niet zomaar. Veer hebben we niet nodig. En dan gaan we even alle dirt hier even plaatsen. En je wil natuurlijk wel dat je mooi veel bomen krijgt. Kijk, ik zag een appel. Oh, die appels kunnen we trouwens gaan enchanten tot golden enchanted appels. En dat is best wel chill. Kom maar. Kijken, wat kunnen we weghalen? We kunnen die potato hebben eigenlijk niet nodig. We hebben toch 43 potato's. En we moeten eigenlijk natuurlijk ook iemand op de Wall of Fame zetten. Maar dat komt denk ik zometeen wel. Als ik terug ga naar
naar mijn huisje. Dan gaan we wel even iemand op de Wall of Fame zetten. Ja, natuurlijk was het wel eerlijk om daar iemand op te zetten. Want dan is het zo lullig. Want soms vergeet ik het. Maar dan geef ik die dag daarna geef ik gewoon natuurlijk weer een invite weg. Even kijken. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh. 7 en 8. Dit zijn alle birds. En dan wil ik hier die normale neerzetten. Kijk, die normale heb ik niet zo super extreem veel nodig. Maar het is wel chill als we wat hebben ermee. Want ik wil niet al die grote bomen bij mij in de oase kapot maken. Want dat is natuurlijk niet chill. En jullie vroegen trouwens ook waar Goffer en Gommer en... Of ja, Goffer en Gommer heet, dacht ik. Hè? Waar die blijven. Ik weet het niet. Ik weet niet waar ze zijn. Ik weet het serieus, weet ik dat niet. Dus... Die komen denk ik wel, I guess. Denk ik. Hoop ik. Nou, ik hoop het. Ja, ik hoop het wel, want ze zijn wel leuk. Zo, kijk, dit zou dan wel genoeg saplings en hout en weet ik veel wat moeten geven. Gaan we verder meteen bouwen met mijn muurtje. Holy shit, jongens, het regent zo. Moet je zien hier. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar dat is geen prettig weer. Niet echt chill weer vandaag, hè? Holy shit, het regent echt constant. Ik vind het wel chill, als ik eerlijk mag zijn. Ja, jullie moeten natuurlijk allemaal naar school. Nou, allemaal. De meeste van jullie moeten naar school. En het is natuurlijk niet chill als het regent. Maar ik vind het persoonlijk wel chill als het regent. Waarom? Oeh, wacht. Oh, god, dat is mijn Facebook. Wacht even, ik sluit even dat alles af. Hoppakee. Dat hoort natuurlijk niet. Iedereen heeft net op zijn Facebook gekeken. Wauw. Ik heb proberen dus dat popgeluidje uit te zetten. Alleen, hij doet het elke keer niet. Hij gaat elke keer weer aan. Omdat ik elke keer als ik opstart, dan leegt Google Chrome mijn cache automatisch. En misschien ligt het daar wel aan. Best wel heel erg irritant. Maar, nou, niet dat het cache leegt. Want dat vind ik wel chill. Want ik krijg elke keer als ik op YouTube kom, krijg ik dan soms een error. Als ik dat niet doe. Maar nu niet. Als ik de cache niet leeg, dan krijg ik het wel. Als ik de cache leeg, krijg ik het niet. Heel vreemd. Maar ja. Dus daarom krijg je ook elke keer zo'n Facebook popgeluidje. Maar ja, dat kan ik ook denk ik uitzetten in Windows zelf. Maar dat maakt niet uit. Zo, kijk, dit ziet er al een stuk vrolijker uit. Het wordt nu avond, wat niet zo super chill is. Waarom kan ik hem hier niet plaatsen? Oh, there we go. En er is natuurlijk ook een Lord of the Rings Project livestream. Nou jongens, ik kan niet meer springen. Lord of the Rings Project livestream aan de gang. Ik zou zeggen, check die ook even. Want die is om 7 uur begonnen. 7 tot half 9 ongeveer, denk ik. Nou, 7 tot 8 uur misschien. Dus een uurtje, anderhalf uurtje ongeveer. Niet super lang, maar ook weer niet super kort. In principe is het alleen maar praten. Waarom doen we dat? Omdat jullie heel veel vroegen over Project Lord of the Rings dit, Project Lord of the Rings dacht. En ik dacht van, hey, kunnen we eigenlijk beter een livestream doen? Dan kunnen we meteen dingen vragen en dingen beantwoorden. En dat is gewoon veel chiller, lijkt mij. Oh, wat de... Oh, is dat... dat je echt dat vanaf hier kan zien. Oh. Oké, genoeg kloot. Even kijken. Ik ga een paar slapjes maken. Ik denk dat er wel 12 of 18 genoeg zijn. Zo. En even kijken hoe we dit dan leuk kunnen neerzetten. Ik dacht dat we dat misschien zo konden doen. Ik weet niet. Oh, shit. Dan val ik natuurlijk weer op de grond. En het wordt avond. Oh mijn god. Het gaat er helemaal weer goed komen, denk ik. Is niet chill. Zo. Kijk, en dan moeten we dit eigenlijk net even een stukje verder laten. Shit. Ik heb dus niet genoeg. Woep. Dan gaan we meer maken, toch? 1... 2, 3, 4, 5. Oh, 5, 6, 7. Zo, dat is denk ik wel genoeg. 43. Als dit niet genoeg is, jongens. Mag je mij in elkaar slaan. Serieus. Dan kom je bij de Dutch YouTube Gathering en dan ga je mij gewoon in elkaar slaan. I don't care. Even kijken. 1, 2, 3. En kijk, dan wil ik eigenlijk dit drie blokjes verder maken ongeveer. Dat het een beetje eruit spat, om zo te zeggen. Ik weet niet of dat mooi is. Denk het wel. Dat je een beetje balkongevoel krijgt. Even kijken. Dan moeten we hier eigenlijk een ster tussen plaatsen. Die hebben we nog. Kijk, dan krijg je een beetje zo'n gevoel. Zetten we deze hier neer. En ja, kijk. Dit ziet er al een stuk leuker uit. Dat je dan zo'n gevoel... Zo'n stergevoel erin gooit. Dan zie je... Ja. Ik ben niet tevreden mee. En wellicht kunnen we dit zo nog neergooien. Ik weet niet of dit mooi leuk staat. Kijken.
weet niet of dit leuk staat. Het is wel wat nieuws. En ik denk dat ik er wel mee ga. Het ziet er denk ik wel geinig uit, hè? Het ziet er wel speciaal uit. Maar dit moet in ieder geval allemaal van Birch worden. En we gaan meteen even naar beneden. Want dan kan ik even al mijn spullen in de chest dumpen. Wat is dit? Oh ja, wacht. Dan moet ik even van die balken maken. En dan wil ik dit dus uiteindelijk... Kijk, je ziet het al op mijn minimap. Moet ik helemaal met rails, moet ik het fixen en weet ik veel wat. Het is best wel heel erg groot wat ik allemaal moet doen. Maar het is wel weer leuk, zo'n groot project. Ik bedoel, als ik gewoon zei van... Ik ga nu een huisje maken alweer. En nog een huisje. Dat ik eigenlijk in de vorige Pam Survival. Dan zat ik uiteindelijk zag ik echt van... Ja. Heb ik geen zin meer in. En dit vind ik wel leuk. Ik weet niet waar Goldfinkom hier is. Ze hebben dit gemaakt. Ze lieten dat staan. Er is niks nieuws gekomen nog. Ik weet niet wat er gebeurd is. Zijn ze dood? Oh, nee. Weet je wat ik net heb gedaan? Ik heb net mijn... Google Chrome afgesloten. En ik ga even kijken of ik kan fixen nog. Want daar stond de enige echte man die ik op de Wall of Fame ging neerzetten. Ik ga even kijken. Ik heb hem al gevonden. Kijk, misschien hoor je wel... Nee, kijk, there we go. Sam, Wall of Fame. Joey Kosman, alsjeblieft. Ik like elke video. En het leukste is, dat heb ik ook echt gezien. Hij liked inderdaad elke video. En dat is super tof. Dat is echt leuk om te zien dat mensen dat doen. En als jij eigenlijk alleen maar elke 5 dagen een like geeft om proberen op de Wall of Fame te komen. Ja, dan vind ik het niet cool. Dan vind ik het wel cool, natuurlijk, dat je de video's liked. Maar... Oh, Joy. Maar het moet natuurlijk wel eerlijk staan, vind ik. En Goldfish staat er ook bij. There we go. Goldfish. Een hele lage stem tegenwoordig. Zo. Ik had het zo laag gepraat, maar dat heeft helemaal geen zin. Oké, ik hou wel op. Midna! Nee, ik wil dit niet hier. Even kijken, ik word helemaal gek van die rotbeesten daar binnen. Even kijken. Ik moet eerst even een chest eigenlijk maken. Want ik kan wel leuk alles in een chest douwen. Maar als ik dan geen plek heb in mijn chest. Ja, dan heeft het ook weer geen zin, hè. Oh nee, ik kom 1 tekort. Bam, hoppakee, there we go. Zo, zetten we even die chest, zetten we... Nou, hier vind ik wel een mooi plekje. Moeten we eigenlijk even... Ik kan natuurlijk niet op dat sorteerknopje klikken, wat ik best wel heel erg irritant vind. Dat zou ik best wel terug willen. Maar als het niet anders kan, ja, dan kan het natuurlijk niet, hè. Kijk, dan hebben we al het hout weer even nodig. Dan moeten we even wat wheat hebben. Ook sapling, steak. Stone stairs. Dit hebben we nodig. Hebben we hier nog wat hout? Oh, ik heb hier een bordje. Hebben we hier nog wat hout? Yeah, there we go. Demon Slayer. Ja, laat ik lekker daar liggen. Oakwood Slab. Wat hebben we nog meer nodig? We hebben ook TNT. Yeah. Dit hebben we ook niet nodig. En dit hebben wij ook nodig. Potion of Instant Health. Is dit een chill om mee te nemen? Nee. Oh, ik heb hier trouwens heel veel bones. En diamonds. Maar ook heel veel bones. En bones vind ik zeldzaam. Dan kan ik even hout hakken bij mijn farmplekje. Oh, de Wall of Fame is huge, man. Moet je voorstellen, dit is ongeveer 50% van de hele aflevering. Iets minder, 40%. En dit is de helft ongeveer. Nou, dit is de helft, denk ik. Hier. Dat gaat nog helemaal vol. En als dit vol is, gaan we gewoon hier verder. En dan hier en dan hier. En dan gaan we gewoon zo. Dan gaan we gewoon alles langs. Super tof. Even kijken, ik krijg mijn eten even. Of mijn dier even eten. Hij eet even dieren. Ik wil echt dat Sam bij mij langskomt voor de surftour. Ik ga binnenkort weer inderdaad een surftour doen. Oh god man, hoe wil ik dit eten geven? Kijk dan. Komen ze gewoon niet allemaal zo. Kan ik het gewoon niet hier doen? Is dat niet makkelijker? Kom maar jongens. Kom maar, ik heb eten. Kom maar. Hè? Vinden jullie allemaal zo lekker? Oké, komt die jongens. Ik weet niet of dit gaat lukken, maar... Yeah. Get some food, man. Yeah. Oh, dit werkt eigenlijk prima. Nee, niet eigenlijk. Dit werkt echt helemaal niet. Oké, snel naar binnen, snel naar binnen. Geef je eten. Go. Ik heb zoveel kippen ook, hè. Dit is serieus de grootste farm die ik ooit heb gemaakt, echt. Wow, gewoon. Serieus gewoon wow. Want dit is echt huge. Ik heb ook zoveel kippen, jongen. Als ik hier doorloop, heb ik al bijna een hele stack. Heb ik met kippen eieren. Echt sick. Hier, nog eentje en ik heb een hele stack.
Zo, ik denk dat ze allemaal wel nu eten hebben gehad. En ik heb een hele stack. Oh, zelf plus 3. Hoppakee. Oh, en ik hoor nog een eitje. Oh ja, waarom niet? Ik heb nu al 4. Wauw, ik loop er 1 keer doorheen en ik heb zoveel. Zo, ik denk dat dit wel genoeg is. Wat we even gaan doen, is we gaan even iets speciaals doen. Want, oh, mijn koptelefoon valt er bijna af. Want het is een beetje saai om elke keer heen en weer te lopen. En ik weet dat nu dat de meeste mensen denken van, oh mijn god, Sam, je gaat het eindelijk doen. Ja, yeah. He is going to do it. Yeah. Even kijken, moet ik wel even zoeken. Ik heb hier een zadel. Maar waar zijn mijn andere zadeltjes? Heb ik die? Oh ja, hier. Iron. En ik heb nog een span horse trouwens. Maar wij gaan paardrijden. Yeah, paardrijden. Dan hebben we sugar canes nodig. En dan hebben we... Nou, dat is eigenlijk wel goed, hè. Oké, ik ben benieuwd of het gaat lukken. Als het niet gaat lukken, dan is het een hele grote flop. En ik weet ook niet hoe ik eruit ga komen. Maar we zullen het zien. Als het goed is, moet ik ze eerst opzitten. En dan fixen. Ik neem die witte paard, want dat vind ik wel mooi. Zo, mag ik erop? Nee? Ja, yeah, kijk. Mag... Oh, hij hoort al meteen bij me. Denk ik. Er kwamen hartjes vandaan, toch? Ja? Oké, dus als ik nu zo doe... Ah, kijk, het werkt. Bam. En ik kan paard rijden. There we go. Oké, open up. Open up. Before you go, go. Wat? Nee. Oké, go, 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 horsey. Go. Nu ontsnappen al mijn dieren. Ga. Oh god, dan moet ik het ook nog dicht proberen te krijgen. Zo, 1 en 2. En we hebben ons eigen paard, jongens. Here we go. Oh shit, hier kunnen we never nooit door. Ik heb een paard. Auw. Kut paard. Oh man, dit glitcht wel heel hard, zo'n paard nog. Maar het is in ieder geval wel vet. Ik bedoel, kijk dan, ik rij op een paard. Oh shit, ik kan niet... Oh shit. Ga ik even zo doen. Hetzelfde geldt hiervoor. Auw. 1, 2, 3. 1, 2 en 3. En dan kan ik niet als goed. Dus auw. Auw. Zo gaat mijn paard nog dood. Wil ik niet. Zo, and there we go. Stop. Ik krijg damage. Ik wist het. I knew it. Those damn things. Zo, en dan moet ik hier... Auw. Dit gaat echt niet smooth, jongens. En nu kunnen we door. Wacht even. Wacht. Oké, genoeg. Het ziet er wel echt vet mooi uit als je zo kijkt, vind ik. Ik weet niet, dat water. Kijk dan, dat ziet er gewoon... Ik weet niet, het ziet er prachtig uit dat het Minecraft is, hè. Ik zou denken. Maar in ieder geval, jongens, ik heb hier mijn paard. En ik ga uitloggen. Dus ik zeg bedankt voor het kijken. Ik ga volgende keer ga ik mijn paard even hier ophangen. Ophangen? Nee, ik ga hem niet ophangen. Ik ga hem vastbinden. Met een leash ga ik dat fixen. En dan kan mijn paard ook niet meer weglopen. En dan heb ik hier eigenlijk altijd het paard. Best wel chill. Jongens, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Als je hem leuk vond, vrij dan niet op de groene duimpje klikken. Voel toe, lekker aan mijn favorieten. Klik natuurlijk op het abonneer knopje hieronder. Dan hoor jij bij de hashtag PMR. Jongens, bedankt voor het kijken. Nee, wat ik kan zeggen is peace.